De visarenden in de Biesbos hebben 3 kuikens. Het gaat goed met ze. Vader brengt voldoende vis. Moeder vult heel precies en met veel geduld de kleine snavels. Moeder Kerkuil heeft weer een muis voor de kuikens. Maar dit exemplaar laat zich niet kennen. Hij leeft nog. Daar gaat hij. Ja, zie er maar eens uit te komen uit die kast. Als moeder met een volgende prooi komt aanvliegen, holt de muis nog steeds door de kast. Maar dit keer is moeder Kerkuil hem de baas. Hup, voer voor de jongen. De kuikens van de torenvalk zitten moederziel alleen in hun kast. En worden door een paar nare gasten lastiggevallen. Wat willen die kauwen? Ze eten kuikens, dat is bekend. Het oudste jong schopt van zich af. Een van de kleinste houdt ook met een krachtige voorwaartse trap de kauwen op afstand. Ze druipen af, maar voor hoe lang? Gelukkig, daar is moeder weer. De oehoekuikens van Beleefde Lente zijn aan het trainen. Ze verkennen de grote hooizolder. Grote sprongen, vliegoefeningen, dat ziet er goed uit. En als het donker is, brengt moeder een flinke rat. Nou, na zo'n dag oefenen hebben de zusjes honger. En tot slot goed nieuws. De merel heeft de kop van de Schotse hooglander weer opgezocht en 3 eitjes gelegd. Maar dan is er een nieuwsgierige koolmees. Een beetje te nieuwsgierig. Dat is niet best. Het ei is kapot. Gelukkig heeft moeder inmiddels alweer 2 nieuwe eieren gelegd. Misschien binnenkort 4 kuikens.